terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul. Vandaag zijn we weer terug bij Comercio Caravaning in Madrid. Vandaag gaan we dit model behandelen. Dit is de Rapido Distinction 96i. Deze camper is 7,54 meter lang, 2,35 meter breed en 2,89 hoog. In deze camper ligt een Fiat Ducato motor, voorwiel aangedreven en automaat met 180 pk sterke motor. Het maximaal toegelaten gewicht bedraagt 4400 kilo. In deze camper heb je dus minimaal een C1 rijbewijs nodig om deze te mogen rijden. De basisprijs van deze Rapido i96 bedraagt €88.000, maar met een paar opties erbij zit je al gauw op een €108.000. Op het dak hebben we nog voldoende ruimte om zonnepanelen te kunnen plaatsen. Achter hebben we een grote garage. Er bevindt zich ook de knop om de grijswatertank te kunnen legen. En daar hebben we ook nog een 220 aansluiting. En deze open ruimte is toegankelijk van beide zijden van de camper. En aan dezelfde zijde van de camper hebben we nog een compartiment waar je goed de dubbele bodem ziet, die ook verwarmd is. Het geheel laat zich makkelijk sluiten. Daarnaast een compartiment voor 2 gasflessen, uitgerust met een crash sensor. Voor dit model hebben ze gekozen voor 4 stijlvolle lichtmetalen velgen. Koplampen uitgerust in LED en de achterkant heeft echt een stoere aanblik. En bovenin vinden we een remlicht en een camera. Voor en achter hebben we hekverlichting. Aan de andere kant van de camper bevindt zich het cassettetoilet. Nog een compartiment waar we spulletjes kunnen opbergen. Lekker ruim. En in dit compartiment bevindt zich de ALDE verwarming. Er zijn 4 uitgangen en de verwarming werkt op hete lucht. Hier sluiten we 220 van buitenaf aan. En dit is de tanktop. Binnen, bij de bestuurdersstoel, bevindt zich de AirBlue. De deur is van hard kunststof, onder genoeg opbergruimte. Wat handig is, zijn de 2 witte lampjes, zodat de buitenkant verlicht is. Hier vullen we het water bij. De camper is uitgerust met getinte ruiten. En prachtig afgewerkt. En hier zien we het afvoerpijpje van het grijs water. En achter hebben we nog 2 steunen. Vind je dit soort video's nou interessant? Vergeet dan niet te abonneren. En een duimpje, dat waarderen we zeer zeker. De deur is uit hard kunststof gebouwd. Mooi afgewerkt met een flinke prullenbak. Wat wel weer handig is, is het verduisteringsgordijntje. De vraag is of dit wel windbestendig is en niet afbreekt. Het is uitgevoerd met een elektrisch trappertje. Hier zien we de dubbele bodem weer, met luchtgaten. Links bevinden zich allemaal knoppen van de verlichting. En dit is de plaats waar de televisie opgehangen wordt. Rechts een kastje waar we eventueel schoenen in zouden kunnen opbergen. Het dashboard is mooi en overzichtelijk. Deze camper is dan uitgerust met een versnellingsbak en niet de automaat. Veel opbergvakjes, bekerhouders en een knop om de spiegels te verzetten. Bovenkant dashboard is uitgerust met een lederen mat.
Bij de bijrijdersstoel hebben we een opbergvak die zeer mooi afgewerkt is, ook weer met leder. Het woongedeelte biedt aan 6 personen plaats en is volledig in wit leer uitgerust. En door de bruintinten krijgt het extra sfeer. De ramen allemaal zijn uitgerust met vliegengordijn en verdonkeringsgordijn. Bergplankjes links en rechts. En de kastjes worden geopend en sluiten zich door middel van een kliksysteem. En in het plafond hebben we LED-verlichting. Gang- en sluitwerk is degelijk en het loopt allemaal makkelijk. In de hoek van de keuken hebben we een 220 aansluiting, een sigaretaansluiting, een knop voor de verlichting en een knop om de waterpomp aan en uit te zetten. Opbergvakjes voor kruiden bijvoorbeeld en een afzuigkap. 2 gaspetjes die elektrisch ontstoken worden. Voldoende ruimte om flinke pannetjes op te kunnen zetten. En wanneer dit gesloten is, is dat weer een extra werkblad. Voor hebben we ook voldoende ruimte om te werken. Achter kunnen we nog wat spulletjes kwijt. En dan aan de kant waar jij staat, daar hebben we dan de spoelbak. Dus dat is makkelijk toegankelijk en dan hoef je niet over het aanrecht te bukken. Onder de zitting naast het keukenblok, daar ligt de elektrische installatie. De ramen zijn makkelijk te openen en te sluiten. En het woongedeelte beschikt over beweegbare ledlampen. De stoelen laten zich ook makkelijk bewegen in alle richtingen. En ook het hefbed laat zich makkelijk bedienen. Overigens een extra optie is om dit elektrisch te laten doen. Mooie binnenruimte, opbergvakjes en voldoende verlichting. En een dakraam wat veel buitenlicht naar binnen laat. Boven de deur bevindt zich het controlepanel waar we verschillende dingen kunnen controleren, zoals het niveau van de watertanks, waar we de verlichting volledig kunnen aan- en uitzetten, waterpomp aan en uit kunnen zetten, 12 volt installatie of de boxen. En rechts daarvan is het controlepaneeltje van de verwarming. Bij de deur bevinden zich ook nog de aansluitingen voor de televisie. Onder het bed bevindt zich een grote schuiflade. En boven het bed weer een groot dakraam, welke zich ook weer makkelijk laat openen en laat sluiten. En natuurlijk LED-verlichting. De doucheruimte is mooi verlicht. Het beschikt over een moderne douche. De deurtjes laten zich makkelijk sluiten. En zoals je ziet voldoende ruimte boven me. Een extra pluspuntje is de zitting in de douche. Ook het dakraam kan geopend en gesloten worden via een draaiknop. Een ander handigheidje is dat je hier je handdoeken kan ophangen om te laten drogen. Aan de andere kant bevindt zich het toilet en daar hebben we ook ontzettend veel kastruimtes. En dit is natuurlijk een handig schuifdeurtje, daarmee win je veel ruimte. Zeer moderne wasbak. Door middel van de blauwe knop trek je het toilet door en hier controleer je hoe vol de cassette toilet is. Van het toilet nog een handig kastje, eventueel toiletrollen of zo in opbergen.
In de slaapkamer met queensbed XXL kunnen we via panelen de slaapkamer afsluiten. Vanaf het woongedeelte hebben we ook nog een extra deur. Dus je kunt geheel privé in de badkamer staan. Ik bedank jullie weer voor het kijken naar deze video. En hopelijk zien we jullie terug bij de volgende video.